Op de Voorstadslaan in Nijmegen is donderdagmiddag een brand uitgebroken in een pand waarin kamers worden verhuurd. Omstanders beschreven een explosie te horen voordat de tweede verdieping in brand vloog. De bewoner van de kamer, een tot nu toe nog onbekende jonge man, is aangehouden. Flinke klap. Vervolgens komt de verwarde jongen met verbrande wenkbrauwen en die komt naar buiten gestrompeld en lopen naar de overkant. Het eerste wat hij zei was, het is mijn schuld en ik heb het gedaan. Dus aan de achterkant staat de hele bovenverdieping in de hens. Dus ben ik gaan rennen. Brandblusser, lege spoten, had geen zin. Brandmeer te plekken en je ziet het. Ze zijn aan het blussen. Ja, het is inderdaad een studentenpand. Eentje was er nog thuis, die kwam daarna nog naar buiten gerend. En volgens mij is die ook alles kwijt. Ik had het idee dat hij met brandbare stoffen aan het knutselen was of iets aan het brouwen. Ik weet het verder ook niet, maar hij rookt er in ieder geval wel naar.